Dag dames en heren, goedemiddag. Welkom bij deze aflevering van RTL GP Rally Report. Mogen we u uitnodigen voor een waanzinnig slotstuk van het wereldkampioenschap Rally's 2007. Het verschil tussen Marcus Grönholm en Sebastian Loeb is met nog 2 wedstrijden te gaan slechts 4 punten. Het duel tussen Ford en Citroën. De voorlaatste wedstrijd van het wereldkampioenschap Rally's werd vorige week verreden in Ierland. Het is voor de eerste maal dat Ierland een wedstrijd heeft die meetelt voor het WK Rally's. Om goed voorbereid aan de start te staan hebben zowel Grönholm als Citroën eerder dit jaar al een aantal testdagen gehad in Ierland en hebben ze een testrally gereden. Maar nu komt het er echt op aan. Ford, wat met de Focus World Rally Car vooral op gravel enorm goed scoort. En Citroën, wat vooral met de C4 op asfalt een echte asfaltbijter in huis heeft. Grönholm en Loeb rechtstreeks tegenover elkaar in de voorlaatste wedstrijd van het wereldkampioenschap rally's. Veel plezier bij de rally van Ierland. Wij van Rally Report zijn fans van de Ierse rallies. En dus zag u de afgelopen seizoen al veel beelden van het Iers asfaltkampioenschap. Fantastische weggetjes en kwalitatief. Een sterk deelnemersveld. Er gebeurt altijd wel wat. En nu maakt dus de top van het WK kennis met Ierland. There's so many things in the road, you can't ride it all down. Like there's bumps and mud and cuts and don't cut and everything. So it's not easy to follow the correct line or get the information right. Here it's narrow and very slippy. Once you make a mistake, you're normally out of the rally. So I think so you need to be very sensible here. Ja, je moet jezelf gewoon een beetje inhouden, dat je niet als idioot eroverheen gaat. Want dan when it's raining, the side of the road are really soft, and so when a car goes in, it's through a lot of mud on the road, and then it's really difficult. Ja, kijk, het is natuurlijk een heel apart evenement en het is heel erg slecht, heel erg glad en ja, goed, het is voor ons ook en voor ons ook heel erg wennen. Nog even terug naar Ierland. Eén ding hebben ze daar zo goed gesnapt. Het WK Rally's is een circus. Dit is Princess Anne. Ze was persoonlijk aanwezig bij de showstart op de donderdagavond. Rally Sport is één groot circus aan het worden. En in Ierland hebben ze er ook één grote show van gemaakt. Met een aantal bekende Engelse en Ierse autosporters als promotors zoals deze Eddie Jordan. Maar wij waren toch vooral naar Ierland gegaan voor de 5e van in totaal 6 WK-wedstrijden. Die 2 jonge Nederlandse rallytalenten dit jaar mogen rijden. Om ervaring op te doen en zich in de kijker te rijden bij de fabrieksteams. Maar afgelopen donderdag kreeg dat 5e WK-optreden een beetje vreemd bijsmaakje vanwege dit bericht in Nederlands meest gelezen ochtendkrant. Kort samengevat, beide talenten zijn het niet meer eens met elkaar en gaan gescheiden verder met eigen teams. Nou, om daarvoor nou de Telegraaf in te schakelen gaat wat ver. Want in elk rallyteam gebeurt wel eens wat. En om daar nou aandacht aan te gaan besteden. Maar goed, het heeft in de krant gestaan en dus vragen ook wij om een reactie. Sommige dingen lopen nou eenmaal anders dan dat je misschien in gedacht hebt. Dus nou staan we gewoon niet bij elkaar. Ik denk dat kwam omdat Eigner van mij gewonnen heeft in Spanje. Dus heeft hij Eigner zijn kant gekozen, denk ik. Ik weet niet. Verhalen zijn verhalen, maar wij hebben geen ruzie. Volgens mij is hij er heel weinig mee opgeschoten. Hij staat er nog verder achter als normaal. Blijkbaar geschrokken van de impact van het artikel geven beide mannen ons niet echt duidelijke antwoorden. Je kan zeggen waar rook is vuur. Als je goed luistert hoor je ook wel wat. Maar laten we nou eerlijk zijn. Binnen elk rallyteam is wel eens wat. En om daarmee nou de publiciteit bewust op te gaan zoeken is gewoon geen slimme actie. Te meer omdat deze 2 jonge talenten nu de kans krijgen om zich in het WK te bewijzen. Maar in Nederland staan een aantal andere jonge jongens te trappelen om volgend jaar dat stuur over te nemen. Neem nou de knaftalent first van dit jaar, Kevin Abbering. Weet ik niet. Ik denk dat we met elkaar moeten bekijken wie de beste kansen hebben voor ons om zo ver mogelijk te komen. En als Kevin dat kan voor elkaar kan krijgen, waarom niet? Ja, de 2 talenten die dit jaar in het KNAF Talent First Oranje WK Rally Team zitten, hele mond vol, moeten gewoon lekker hun ding doen en genieten van de kansen die ze krijgen. En vooral problemen binnen kamers houden. Dat is les 1. Zullen we eens naar het sportieve gaan, want daar gaat het om. Dit moet geen prestigestrijd zijn van wie van de 2 is nou steeds sneller, wie is nou de beste. Nee, dit gaat er gewoon om dat je met z'n tweeën in dezelfde kleuren gewoon ervaring op kan doen en je in de kijker kan rijden.
Het sportieve dus. Laten we eens gaan kijken wat de Nederlanders hebben gedaan in de rally van Ierland. Want dat vinden wij het belangrijkste. Dit is Hans Wijs junior die al op de eerste echte klassementsproef van de wedstrijd vanwege zijn slecht toegewezen startnummer problemen heeft met een voorganger. Kijk, in de spiegel kijken is in Nederland al een probleem. In Ierland is dat helemaal een probleem. Laat staan dat er de mogelijkheid is om iemand voorbij te laten. Goed, Wijs zit er voorlopig nog achter. Hoe gaat het met Jasper van de Heuvel? Nou, Van de Heuvel heeft een soort trucje. Nou, zo mag je het eigenlijk niet noemen, maar dat is het wel. Gewoon razendsnel openen. Meteen je visitekaartje afleveren. En volgens mij is dat voor zichzelf meer een bewijs van oké, ik kan volgen, ik heb een bepaald ritme. En Van de Heuvel doet dat gewoon net zoals in Duitsland en Spanje zo waanzinnig goed. Meteen 24ste algemeen. Wijs is er hier voorbij. Van de Heuvel vertelt. Ja, dat is mijn ruim. Ja, hij is wel een heel stukje zachter, maar... De auto doet heel goed. Ja, je moet jezelf gewoon een beetje inhouden. Dat je niet als idioot eroverheen gaat. Want dan, uit de laatste proef lagen er zoveel af. En dan kan je erop wachten. Ja, Ierland, dat heeft u al gezien aan de beelden van de toppers, is een van de meest verraderlijke wedstrijden. En let wel, de toppers rijden ruim 1,5 uur voor de Nederlanders. Met andere woorden, dan zijn er dus al zo'n 70, 80 auto's meer over de proeven geweest. En liggen die er dus nog verraderlijker bij. Het is jammer dat er na de eerste dag maar 4 klassementsproeven echt op snelheid zijn gereden. 4 geneutraliseerd, dat geeft in de stand een beetje een vertekend beeld. En u hoort het aan de stem van navigator Hans van Goor, de pace notes. Hier wordt werkelijk waar alles aangegeven. Dat is echt een feest. Ja, het is hier heel erg bumpy, dus het was sowieso al vrij moeilijk om te schrijven. Nou heb ik wel een nieuw blok gekregen die op mijn schoot ligt, waardoor de bumps wat makkelijker onder controle te houden blijven, onder het verkennen. Maar een vak apart weer in Ierland. We zijn natuurlijk wel het een en ander gewend nou, met Spanje en Duitsland en al die WK's zijn gewoon erg moeilijk. Het niveau ligt gewoon nog erg hoog, het is het hoogste niveau van de wereld, dus dat kan ook niet anders. Moeilijk, maar ja, het gaat tot nu toe redelijk goed. Het is het ultieme doel, de droom. Rijder worden van een officieel WK-team. Maar heeft bijvoorbeeld Hans Wijs een voorbeeld? Nou, kijk, Loep is natuurlijk heel snel en Gronom ook. Maar ja, kijk, het is gewoon, daar moet je naartoe werken. Dat gaat niet in één keer. Maar als je zegt Loep en Gronom, dat zijn twee totaal verschillende rijstijlen. Zou jij liever de strakke lijnen van Loep willen rijden of het wat grovere werk van een Grunholm? Ja, dat van Grunholm, daar zou wel iets meer passen, denk ik. Past dat wat meer bij je onstuimige karakter? Nou, dat is gewoon mooi. Dat rijdt gewoon leuker. Maar hoe kun je dat ultieme doel nou bereiken? Oké, een portie geluk, budget, gunnen, talent, dat hebben ze. En je moet alles voor elkaar hebben en er alles voor geven. En dus kom je tijdens een wedstrijd soms achter zaken die je van tevoren misschien beter of anders had kunnen inschatten. Schokdempers bijvoorbeeld. Jasper is ook zo bezig met zijn auto. Die heeft er zoveel voor gedaan. Ondanks dat we niet konden testen om hier ervoor te zorgen dat hij de goede afstelling heeft. Hij is zoveel met schokbrekers bezig geweest. Dus hij doet er gewoon zelf ook heel veel voor. Je gaat hierheen met bijvoorbeeld gravel schokdempers. Terwijl je hier eigenlijk normaal heen zou gaan met gewoon asfaltdempers, omdat het gewoon hier zo slecht is. Dus hele andere omstandigheden. We hadden wel heel veel hulp van ProFlex. Maar alle jongens voor ons, die hebben allemaal 1 of 2 testrallies gereden hier om mee te kunnen komen. Ja, en dus is de prestatie van Van de Heuvel nu al knap. Straks in RTL GP Rally Report, dag 2 en dag 3 van de Rally van Ierland voor het Oranje WK Rally Team. Welkom terug bij het derde gedeelte van RTL GP Rally Report, waarin we gaan kijken naar de Nederlandse inbreng in het wereldkampioenschap rallies. Dit jaar is er een officieel gevormd team waarin 2 talentvolle rijders de kans krijgen om 6 WK-wedstrijden te rijden met een groep N Mitsubishi. Het zijn Jasper van de Heuvel en Hans Wijs. Zij starten in de Rally van Ierland, A, om ervaring op te doen, en B, om zich zoveel mogelijk in de kijker te rijden bij de grote bazen van de fabrieksteams. Want dat Nederland rallytalent in huis heeft, dat is nu wel duidelijk. Terug in Ierland bij de tweede dag van de Rally van Ierland 2007. Kijk naar de gladde omstandigheden voor het Oranje WK Rally Team. Niet eenvoudig om je auto hier op de weg te houden. En terwijl Jasper van de Heuvel klimt van 24 naar 18, heeft Wijs problemen.
Het was ons dagje eigenlijk niet zo, de tweede dag. Het is, we hebben toch al heel veel tijd verloren. Vooral op de eerste proef. En toen hebben we 8 minuten verloren. En we kwamen over een topje heen en rechts 3. En toen vlogen we even te ver naar buiten toe. En toen tikten we met de linker achterwiel op een steen. En toen brak de remschijf, die brak achteraf. Dus die moesten we op de proef repareren. Want we hadden helemaal geen remdruk meer. Het was een klein foutje, maar echt eraf was het ook niet. Het was ook maar een klein steentje. Maar de remschijf die was gewoon weg. Dus daar hadden we pech mee. Dus we moesten dat repareren op de proef. En daar hebben we veel tijd verloren. Maar ja, we zijn er nog. Dus we mogen van geluk spreken. De meeste jongens met de WRC's die staan nog niet op de 16e plek. En wij staan met de N, dus ik ben heel blij. Ja, want Van der Heuvel en Kolman zijn tijdens dag 2 opgeklommen naar een 6e plaats in de groep en een 16e algemeen. Hans Wijs junior op dat moment op een 22e plaats in de standaardgroep N-klasse. Als we gaan beginnen aan dag 3. De laatste dag van de rally van Ierland, waarin Van der Heuvel aan het jagen is op zijn voorgangers. Hij houdt het tempo hoog om zo een foutje te forceren. We zetten de camera neer bij de finish van de eerste klassementsproef van de zondagmorgen. Dat is wel gaaf. Eerst krijg je de snelste man naar het WK. Die bandjes zien er na 20 kilometer zo uit. En dan komen de eerste groep N-mannen binnen. Dit is Nasser Alatia, toch een van de snelste groep N-rijders ter wereld. Man die ook elk jaar Dakar doet, maar hier met een lekker band over de finish komt van deze proef. Het is wel opmerkelijk dat Alatia op geen enkele manier in de buurt kwam van Jasper van der Heuvel. Dat zegt eigenlijk al genoeg over de prestatie van Jasper van der Heuvel hier in Ierland. Nou, het is wel grappig, want de snelste mannen uit de groep N komen binnen en komen eigenlijk allemaal binnen met lekke banden. Simon Campedelli, de Italiaan, op een 8e plaats in de groep N en hier Alatia op een 7e plaats. Dat betekent dat Jasper van der Heuvel in aantocht is. Maar wie er ook binnenkomt in de groep N, iedereen heeft problemen. Wel goed. Een beetje glad was het. En even wennen aan de nieuwe setup. En Van der Heuvel is het tempo aardig aan het verhogen. Niet zozeer op Richard Catchard. Dat is een van de lokale rijders die het hier erg goed kent. Het wedstrijd wordt bijna in zijn achtertuin verreden. Maar met name op Oscar Swetlund. Hier weer andere mannen die binnenkomen. Maar dat zijn wel de mannen die voor Hans Wijs junior staan in het klassement bij de groep N. Met andere woorden, de een aan de ander rijdt lek. Ook Hans Wijs junior stijgt. Ja, we hebben geen intercom meer. We kunnen elkaar niet horen. Dus dat is niet echt best. Maar goed. Hij is dus met intercomproblemen, maar hij is dan wel bezig met een opmars van 38 inmiddels naar positie 35 algemeen. Halverwege de proef, al het begin van de proef, hadden we geen intercom. Dus toen konden we elkaar. Dus toen moesten we van het gas af. Toen moesten we op zicht rijden. En nog een batterij? Ja. De jonge, leergierige, soms wat onstuimige Hans Wijs junior. Gecoacht door de zeer ervaren, rustige Hans van Goor. Het had zijn zoon kunnen zijn. Maar die combinatie zorgt er wel voor dat Wijs en Van Goor weer op weg gaan naar de finish. En de laatste dag keurig klimmen vanaf positie 38 richting de top 35. Ja, hij werkt weer. Dus we gaan weer gauw door naar de volgende proef toe. Dus dat gaat weer lukken, denk ik. Het gaat weer lukken. Ja? Oké. Okay. En Jasper van der Heuvel en Martine Kolman, lage zesde bij het begin van dag 3, zien 2 man wegvallen en gaan richting een 4e plaats in de standaardgroep N-klasse, 14e algemeen. Net hadden we toch wel een hele snelle tijd. En waren we ook veel sneller als Swetlund. En die lag er nu ook gelijk af, dus die heeft ook wel gepusht. Dus ik denk dat setup wel werkt. Dus even afwachten deze proef. En we rijden toch nog wel met iets reserve, omdat we graag de finish willen halen dit keer. Als team hebben de leden van het Oranje WK Rally Team weer perfect hun visitekaartje afgeleverd daar in Ierland. Dit zijn op dit moment de 2 talenten. Het gaat er niet zozeer om hoe ver Jasper voor Hans is geëindigd of andersom. Het gaat erom dat beide mannen hun auto's aan de finish brengen en zich beide weer in de kijker hebben kunnen rijden en ervaring hebben kunnen opdoen in het WK Rallys. Geen schade, dus dan is het altijd goed, hè? Is dat zo? Was dat de doelstelling om hierheen te komen? Geen schade en uitrijden? Ja, gewoon heel veel ervaring opdoen. Dus dat is wel het belangrijkste.
Volgende week de Rally van Wales, een wedstrijd die van de heuvel uitermate goed ligt. Dat belooft wat.